Loopkaart bij mij, ja. Ik ga dit niet staan. Dit is mijn voorrecht. Hoe kom je ons? Want ons doen niks. Maar je blij dat is niet zoiets wat bij jou is. En ons wat kenners. Zo, ik kan dit niet staan. Ik kan beter mijn leven verloren van mij, ja. They're crying for the good things. Just look where we are staying. We stay in the shelter for 20 years. You just release him right now.